Vandaag bij mij in de vleugel de jonge groeibriljant Karen van Rens, vioolduo Lei Wang en Corina Baldus van de Philharmonie Zuid-Nederland en de Venlose troubadour Bert van den Berg. Hij is mijn special guest. Welkom bij Lef. Dankjewel, Suzanne. Bert, fijn dat je er bent. Goeiedag. Wie is jouw favoriete componist? Nou, een echte favoriete componist heb ik denk ik niet. Ik neig wel altijd een beetje naar de barok, Bach. Maar mij gaat het eigenlijk meer om de stukken zelf. En het maakt eigenlijk mij niet uit welke componist dat het is. Het is een stuk wat mij moet raken. Ja, maar dat heb je dus vaker met Bach? Met Bach, ja, vooral ja, de barok, maar romantisch. Ja. Romantiek en passie zijn wel twee sleutelwoorden bij jou. Ja. Waar dat ook twee sleutelwoorden zijn, mijn geliefde pianiste Suzanne, fijn dat je er weer bent. En ja, je weet het, dit programma is het programma niet als we de keuze van Suzanne niet hebben. Ja. Wat heb je deze week voor ons uitgekozen? Ja, vandaag ga ik iets heel ruigs doen. Wauw, iets ruigs. Rachmaninoff prelude, een abstract eruit, want ik heb maar een minuut. Dus verrassing. Oké. Wauw. Gemeen, Dit weet je niet. Flauw, hè? Ja, dit opeens stopt de muziek. Vertel, waarom heb je deze keuze gemaakt om het zo te doen? Nou, Rachmaninoff is natuurlijk de componist van het grote gevoel, van de grote dramatiek en piano ook daarbij uitstekt. Dus het gaat om zoveel kracht en zo'n flow, van zo'n een rivier die niet meer te stoppen is. En het gaat altijd om ontspanning en spanning. En dan werk je helemaal naar zo'n climax toe. En dan, als je dan opeens opbouwt, dan voel je dan, denk je, wat is dat eigenlijk? Ja, het is natuurlijk not done om het zo te zeggen, maar eigenlijk vond ik het wel heel erg spannend. Dat je in één keer zei, want dan verstokt het nog 10 keer harder eigenlijk, voor mijn gevoel. Ik had echt zo, oh. Ja. Hoe jij dat? Wat is dat dan? Ja, dus... Ja, echt hè? En dan verwacht je eigenlijk nog dat ze het weer oppakt. Ja. Maar ik heb maar een minuutje. Ja. Je moet iets laten horen. Ja. Maar om alleen maar een kinderliedje is niet lukt. Dus je moet wel iets meekrijgen van die magistrale muziek natuurlijk. Ja. Wat heb jij met pianomuziek, Bert? Heel veel. Ik ben eigenlijk de klassieke muziek ingekomen met zang. Niet dat ik zelf een klassiek zanger ben, dat niet, maar dat pakte mij meteen. Ja. En dat is gaande de jaren is dat veranderd. Ik luister eigenlijk uitsluitend nu nog maar pianomuziek. Ja, en wat vind je daar zo bijzonder aan in die pianomuziek? Het is zo'n rijk instrument, vind ik. Je kunt er alle gevoelens in leggen. Dus wat Suzanne doet, het kan... Het kan je echt pakken. Maar het kan ook... Ja. Ik weet dat bijvoorbeeld Glenn Corneille was ook een hele goede vriend van jou. Is daar voor jou ook een stuk openbaring voor die pianomuziek gekomen door Glenn misschien? Glenn die ken ik dan met name vanuit de jazz. Ja, tuurlijk. En nee, dat kan ik zo niet zeggen. Dat ik daardoor in de pianomuziek geïnteresseerd ben geworden. Wanneer ben je voor het eerst echt bewust gegrepen door klassieke muziek? Ja, bij mij kwam dat eigenlijk,
eind jaren 70, jaren 80 ongeveer. Toen was de minimal music. Steve Reich, Philip Glass, Einstein on the Beach was toen een meesterwerk. Daar luisterde ik heel veel naar. En van daaruit ben ik de klassieke muziek ingegleden. Ja. Ik weet dat bijvoorbeeld, voor jou is een hele bijzondere man ook een reisleider geweest in die klassieke muziek. En dat is natuurlijk een grootheid uit Venlo, inmiddels helaas niet meer onder ons, maar de grootste zanger die Venlo heeft voortgebracht, Willy Caron. Ja, absoluut. Maar wat heeft Willy voor jou betekend? Ik heb een aantal jaren zangles van Willy gehad. Dat is lang geleden hoor, maar... hij heeft me ook heel erg de liefde voor het klassieke lied geleerd. Het waren vaak repetities die gingen gewoon over... er werd alleen maar gepraat over het begrijpen van het lied. Dat de tekst belangrijk is. Dat je weet wat je zingt. Dat je dan ook pas kunt zingen zoals het hoort. Ja. Heb je veel van hem geleerd? Ja. Met name dus die liefde van... ik heb 5-6 jaar les van hem gehad ongeveer, denk ik. En dat is te kort om dan te zeggen dat je beter bent gaan zingen of zo. Maar het is wel de ademhaling en zo, daar heb ik regelmatig baat bij. Steun. Ja, mooi. Wie ook heel veel studeert, dat is Karen van Rens. En Karen van Rens is winnaar van de 4e divisie van het Jong Solistenconcours van de LBM. Ze is pas 17 jaar, komt uit Roermond. En ze speelt horen bij fanfare Sint-Laurentius uit Leeuwen. In een speciale bewerking van Bas Klabbers speelt zij voor u Fantasie van Waldhorn van Frans Strauss. Begeleid door Suzanne Hardek aan de vleugel en het vioolduo van de Philharmonie Zuid-Nederland. Luistert u naar Karen van Rens.
Wat ontzettend goed. Wat mooi. Maar het is een moeilijk instrument horen. Ja, dat zeggen ze wel altijd, dat vooral de intonatie en zo. Ja, heb ik zelf ook problemen mee, iedereen. Maar ja, alle instrumenten hebben moeilijke dingen, dus... Ja. Waarom heb je ooit horen gekozen? Nou, het was zo, bij de fanfare mocht ik dus een instrument kiezen en ik wou geen bugel, want iedereen had al bugel, dus ik dacht, ik wil iets anders. En ik was eigenlijk veel te verlegen om iets te proberen. Oh, dus je bent heel verlegen. Dat Dus merk je wel. nu niks van. Nee, dat was, ja. Dat was toen. Ja, dat was toen. En ja, horen vond ik wel leuk, dus nou, toen kreeg ik een horen en ben ik nu heel erg blij mee, want ik vind het mooiste instrument wat er is. Oh, wat. Suzanne, wat heb jij met horen? Ja, ik vind horen ook een prachtig instrument. Brahms zei al, horen is voor hem de klank van de natuur. Ja, Dus dat vind ik zelf heel mooi, dat het zo'n natuurklank is. ja dat is echt heel... Wat heb je verder nog in hobby's? Ik speel ook nog piano. Dus, Ook nog? Doe je ja. Oké, hoe doe je dat qua studie dan? Hoe moet ik dat voorstellen? Nou, vooral horen en ook een beetje piano. Maar ja, dat en verder. Ja, ik speel in heel veel orkesten, dus dat ja, kost heel veel tijd. Ja. En genoeg oefenen, dus. En speel je dan alleen je speelt bij fanfare, Mhm. maar je speelt dus ook nog bij andere orkesten? Is dat Ja. dan alleen fanfare? Speel je ook bij harmonie Nee, of ik zo'n speel symfonie? ook bij een harmonieorkest, het LBM Jeugdorkest, speel ik vaker mee. En ik speel bij een jeugdsymfonieorkest, ook uit Limburg. Wat leuk. En het Jeugdorkest Nederland nog, dus ook een symfonieorkest. Nou, het is toch fantastisch dan als je dat hoort, als je zoveel kilometers al maakt, hè? Ja, in een groep, maar het symfonieorkest is natuurlijk ook fantastisch. En, Ja. Wat vind je zelf het leukste om te spelen? Ik vind het JON vind ik het leukste, het Jeugdorkest Nederland. Want dat is toch, ja, we hebben in augustus hebben we in het Concertgebouw gespeeld. Dus nou ja, iets leukers dan dat kun je je eigenlijk niet voorstellen Nou, als ongelooflijk, hè? muzikant. Ja. Ja, mooi, hè? Zou dat ook een droom van jou zijn, Bert, om eens in het Concertgebouw te zingen? Want er gebeuren ook vaker dingen in andere genres. Ja, absoluut. Ja, Dus, prachtige zaal natuurlijk. Ja. ja, onvoorstelbaar, hè? Wat denk je nu als je zo'n jonge meid met zo'n hoorn zo hoort spelen? Ik vind de klank vind ik ontzettend mooi. De warmte van de toon. Kan raken, hè? Absoluut. Ja. Karen, wil je er je beroep van maken? Nou, dat is een hele moeilijke vraag. Daar ben ik al 3 jaar of zo over aan het denken. Ik doe wel een vooropleiding nu in Maastricht aan het conservatorium. Ja. Dus, maar ja, of ik dat echt wil, ik weet het nog steeds niet. Ik heb nog heel even de tijd om dat te beslissen. Om daarover na te Ja. denken, inderdaad. Maar als je zo'n talent hebt, dan is het natuurlijk wel een hele mooie uitdaging. Ja. En wie in ieder geval daar wel voor gekozen heeft, dat zijn die 2 prachtige muzici waar jij zojuist mee gespeeld hebt. En daar ga ik nu heel even toe, want zij gaan ons verrassen met een mooi stuk muziek. En dan loop ik natuurlijk naar de concertmeester van het prachtige orkest. Wat gaan jullie voor ons spelen? Now we are going to play a showpiece. So, Grand Duo by the Polish violinist and componist Henry Wieniawski. Oké, nou hartelijk dank. We zijn benieuwd en we gaan er zeker van genieten.
Wat een enorme virtuositeit, prachtig. Karen, nu zei jij net, nee, bugel vind ik echt het allermooiste instrument. Maar als je dan dit hoort, denk je dan niet toch van, nou, viool? Nou, als ik geen horen zou spelen, dan zou ik toch wel cello gaan spelen, denk ik. Dat vind ik ook heel mooi. Ja, naast piano, maar... Ja. Dus... En strijkinstrumenten vind ik ook wel heel mooi, ja. En de cello, waarom vind je de cello dan zo mooi? Nou, het heeft een beetje meer een warm geluid, vind ik, dan de viool. Het is een beetje lager en zo. En dat, ja. Je houdt wel van die warme klanken eigenlijk. Ja, Suzanne, wat een virtuositeit, hè? Ja, geweldig. Ja. Waanzinnig. Magie. Ja, het is, en topsport, hè? Want dit zijn natuurlijk wat studieuren om dit zo als duo ook natuurlijk neer te zetten. Hè? Ja, dat is echt het topje van de ijsberg. Ja, dat is prachtig. Mooi. Bert, als jij die vioolmuziek hoort, word je dan gegrepen? Nou, de vioolmuziek en de popmuziek of zo vind ik vreselijk. Daar kan ik niet naar luisteren. En de klassieke muziek neemt het me iedere keer weer mee op reis. Het is, maar ik heb wel eens cd's teruggebracht omdat ik gewoon niet de viool kon horen. Maar dat waren geen zo ster, hè? Ja, dat was niet in de klassieke muziek vind ik het mooi. Maar in popmuziek... Je vindt het er niet thuis horen? Nee, meestal vind ik het storend. Terwijl je bijvoorbeeld nu wel ziet, heden ten dagen veel popmuziek, de cello speelt daar best een belangrijke rol tegenwoordig. Ja, hè? maar ik heb een beetje hetzelfde. En ik denk dat het gewoon ook de warme, ronde kleuren zijn die mij ook heel erg aanspreken. En dat is een cello vind ik, persoonlijk spreekt mij dat veel meer aan. Ja, wat mooi. Suzanne, raakt dat jou als je hem zo hoort praten over passie, over romantiek? Ja, nu hoor je hem alleen nog maar praten, maar dadelijk hoor je hem zingen. En dan weten we pas wat hij bedoelt. Ja, want dat gaat... Ik heb hem net al gehoord. Dus. Ja, dat is wel echt mooi, ja. Dat gaan we dadelijk, gaan we er in ieder geval van genieten. Karen zit nu te twijfelen van, wat moet ik nou doen in mijn leven? Hè? Dus ik bedoel, ga ik hier mijn beroep van maken? Ja, Bert, nu stel voor, jij zou de vader van Karen zijn. Wat zou jij nu tegen jouw dochter zeggen? Dit is jouw dochter. Nou, het is eigenlijk precies dat wat ik ook doe. Volg je hart. En dan komt het mooiste naar boven. Ja, maar dat snap ik en dat is natuurlijk heel lief. En als je je hart voor... Maar je moet natuurlijk je kind ook een wijze beslissing meegeven. En dan is volg je hart natuurlijk heel belangrijk. Maar het gaat ook over de toekomst van haar. Ja. Zou je dan toch zeggen van, ga voor die muziek? Of zeg je van, nou, het is toch een moeilijk bestaan? Ja, dat is het natuurlijk. Maar ik vind, muziek kun je op alle niveaus in je leven laten komen. En het is een verrijking, absoluut. Je moet muziek koesteren. Het opent heel veel deuren, het maakt je gelukkig. Op momenten dat je droevig bent, haalt het je uit de put. En het is, maar daar hoef je niet professioneel voor bezig te zijn. Je kunt op in alle lagen kun je gewoon heel gelukkig worden van muziek. Karen, voel jij dat ook zo? Dat muziek je droevigheid kan doorbreken bijvoorbeeld? Ja, dat is... Ja, dat klopt wel een beetje. Maar wat ik ook wel vaker heb, is dat ik juist een beetje een slecht humeur krijg. Als het allemaal niet lukt, dan wil ik gewoon een horen uit het raam gooien. Maar ja. Dat heb je ook wel. Ja, want ik denk dat we dat allemaal als muzikanten wel eens hebben. Ja. Dat we een moment hebben van, we willen de horen uit het raam gooien of ieder zijn instrument. Maar uiteindelijk zijn we natuurlijk ook weer te verliefd op wat we doen. Jij toont grote lef vandaag, hè? Karen heeft het al getoond, want zij ging de tv op vandaag. Maar jij gaat grote lef tonen, je hebt een klassiek stuk uitgezongen. Wat? Ja, licht klassiek. Nou, wat heb je voor ons uitgezocht? Auf der Heide blühen die letzte Rosen. Robert Stolz. Robert Stolz. Waarom die keuze? Ja, het toeval wil dat ik een tijd geleden er ook een vertaling op had gemaakt. En het is een stuk, weer die romantiek die erin zit, wat mij altijd wel gegrepen heeft. Het was ook iets wat ik heb met mijn vader een klein keramisch bedrijfje gehad en die galderde dat nummer wel eens zo door de zaken, weet je wel. Ook een herinnering aan toen. Ja. Dus een nummer dat gaat al heel lang met me mee. Ja. Oh, heel erg mooi. Vandaag ga je het in ieder geval ons meegeven op jouw eigen wijze. Op mijn eigen wijze. Ja. Je plek staat klaar, dus neem maar plaats. En ik ben in ieder geval ontzettend benieuwd. Karen en ik gaan zeer zeker genieten. Auf der Heide blühen die letzte Rosen, Robert Stolz. Wordt begeleid door Suzanne Hardegg en de vleugel. En het prachtige vioolduo van de Philharmonie Zuid-Nederland. Dit was Lef voor deze week. Heel graag tot de volgende keer.
versunken ist die Frühlingszeit, kein Vogel singt im Lindenhain. Die Welt verliert ihr Blütenkleid und bald wird Winter sein. Verlassen ist der hohle Strauch, an dem ich einst geküsst. Es blieb ein Duft, der wie ein Hauch aus fernen Tagen ist. Auf der Heide blühen die letzten Rosen, braune Blätter fallen müd vom Baum. Und der Herbstwind küsst die Herbstzeitlosen, mit dem Sommer flieht man Jugendtraum. Möcht einmal noch ein Mädel kosen, möcht vom Frühling träumen und vom Glück. Auf der Heide blühen die letzten Rosen, ach, die Jugendzeit geht nie zurück. Vervlogen ist de lententijd, geen vogel fluit nog wie toe. De eend verluze bloemen klein, snel zal het winter zien. Het is nou stil onder mijn bouw, wo ik eens heb gekust. De herinnering is al wat blieft aan de dagen van geluk. Op de hei bloeien de laatste rozen, muug vallen blaaien van de boom. En de herfstwind bleurt als minder blozen, met de zomer vervluchte jongensdraai. Zo zoek hier nog eens een meidje houden, van de lente draai met